Hier in de Tweede Kamer begint de werkweek eigenlijk tijdens. En dan begin ik maandag tot met de fractievergadering van GroenLinks PvdA. En dan bedenken wij alweer wat we van bepaalde debatten vinden. Dus deze week hebben we bijvoorbeeld een debat over de formatie. Over de partijen D66 en CDA die dan maar een stuk schreeuwen. En daar moeten wij wat van vinden. Daar hebben we het dan van de morgen over. En zometeen begint het vragenuurtje. En dan worden er altijd 3 Kamerleden uitzocht die een vraag aan de minister stellen. Mooi. En Joet ben ik daar één van. Dan geven we stemmen door alle emoties. En dan binnen jongens ik nog al debatten. Dus het zijn echt wel hele drukke dagen. Je hoeft niks op je cv staan te houden om de politiek in te gaan. Maar je moet eigenlijk gewoon solliciteren. Kies ik in de lokale politiek beginnen. Dat heb ik zelf ook gedaan. In Zuidwest-Friesland. Dus in Snits, Bolzet, die gemeente. Daar ben ik beginnen. Bij de PvdA. En toen heb ik solliciteerd. En toen was ik eerst rietslid. En dat is eigenlijk een soort tweede keer, maar dan in een eigen gemeente. Ik ben op een gegeven moment lid geworden van de PvdA. Omdat ik het heel erg belangrijk vind dat mensen een goed onderwijs hebben. Een goed inkomen. Dat Els niet een kansen krijgt om wat van zijn leven te maken te zien. En dat zit heel erg in de sociaaldemocratie. Dat is de stroming waar de PvdA van stiet. Maar er zijn nog meer politieke stromingen. Bijvoorbeeld de VVD stiet van het liberalisme. Daarin dat je meestal meer vrij. Dus er zijn allerlei verschillende politieke stromingen. Weet je dan verbonden bij vielen. En ik vind dat iedereen een eerlijke kans met haar in het leven. En daarom ben ik wat linkser.